Elias Fjouwer, Jochen Fjouwer, ja, dat is dus dat hinder wat op een bijzondere manier hier te landen kwam is. Ik ben benieuwd dat hij er nou dadelijk achterom komt. Of dat hij apart pensioen wordt. Dat krijgen wij ook net terug. Hij komt nu in ieder geval wel al de ring in. Ja, dit is hem wel. Ja, dat betekent dus dat hij wel gewoon in de Riege Meidocht waarschijnlijk. Ja. De Elias 4. Goedkeurt via een verkort onderzoek, dat betekent net in Exlo op die manier als de oren hiesten. 11 jaar. Maar toch dus mij in deze rubriek om te zien welke twaard aan ze trok in. Ja. Uit Soetstal, Zweden. De eigenaresse. Elias is de zoon van Jurgen 430 uit de Kroon sportprestatiemerrie van Maiko 373. Komt uit stam 109. Allerhoogste bereikt in de sport. De zware tour, vele winstpunten. Het zijn er, dacht ik, 27 zelfs. Destijds goedgekeurd via het verkorte onderzoek. Vanwege zijn uitstekende resultaten in de dressuursport. Maar die eigenlijk al op relatief jonge leeftijd tot de zware tour is doorgedrongen. Begon al zeer goed in die lichte tour met regelmatig scores boven de 70%. Kan zich daarmee ook merkte met de dressuur top. Elias heeft daarbij zijn fraaie rastype en correcte bouw. Prima exterieur. En is de enige goedgekeurde zoon van Jorn 430. Vernons van Elias zijn correct gebouwd. Kunnen ruim voldoende draven. Ja, Henk, Elias typisch zo'n hinder die natuurlijk in de dressuur excelleert. Ja. En hierop op keuring komt, nou heel vaak is het dan in de dressuur dan bijzonder het zadel, moeilijker aan de haan. Ja. Maar op dat gebied dus een grootheid. Ja, werkelijk weer een ambassadeur voor het stamboek. Ik denk dat, dat we ter alle keer eens binnen. Dit is het beste wat wij zien laten kennen op het meet van hege kwaliteit in de dressuursport. En met name om de tawijing en de inzet van Mark-Peter Spaan. De van oorsprong Belg die al jarenlang in Friesland woont en deze hingst op een fantastische manier naar dat niveau bracht heeft. Hoe vier bin de Friese hinders in de dressuur? Want er worden in ieder geval dat dan periode zijn van nou ja, de absolute top kunnen ze net bereiken. Dat zoek kennen. Dat is moeilijk in te schatten dat bij op termijn ik zit, maar de concurrentie kennen mij de bovenlanden, dat mij de KWPN'ers. Ja, de toonlasten van deze graad. Ja, dat is nog de vraag. Maar op zichzelf is het al formidabel wat we nou presteren. Deze hingst heeft nou het sport elite predicaat. Dat krijgt alleen nog als je 3 sportpredicaten verdienen heeft. Of dat je 5 keer boven de 60% in de zware tour presteert heeft. Nou, dat het deze hingst is echt een topper in de dressuur. Grote compliment wat mij onbelangrijk door Mark-Peter Spaan. Hij doet nou ook ongeveer de dressuur. Ja, precies. De voorbrenger docht dat ik. Nou, jij is toch wel wat bijval ik van de tribune. We zullen even beter opletten. Want Robbie de Bruintje, die probeert die hier op dezelfde manier dat Mark-Peter erop zit. Om de passage en om de piaf te krijgen. Dat is een lust voor tegen. Maar ja, dat bloest beperkt als er naast er is. Hè. Dat kan beter als erop zit. En daarnaast is het een echt vaderpaard. Een zwiere halsambitie. Maar een geweldige manen kan mij enorm behangen. Jongens, dat bij dat assissen. Die lange manen. Een enorm zin hoe die wend is aan die dressuur. Ja. Nog tegen een wat alternatief circuit, dwars door de baan heen. Probeer de route wat water te maken zien. Want als er zijn hier op een ronde, dat krijg je nooit van elkaar. Maar ja, Rob de Bruin die hem nou voorbrengt, dat is ik een man die al een hele soort jaren actief hier altijd west had. Had de Skofje in Frankrijk bivakkeerd, maar is hier nou het ik weer en ja, die is het vak dan net verleerd. Echt even een hele orde ronde en prachtig. Een stylist. Ja, geweldig. Een lust van tegen. Zo ken ik jullie. Maar Henk, dat is nog wel. Dan show je dat, je show die prachtige bewegingen. Dan show eigenlijk wat een orenmanier van voorbrengen. Tje. Ja. Zullen we nog even naar die slow-mo? Ja, grandioos. Toch wel een enorme beweging in een huis.
Aangeboden door Evo Ik word nog een Paardenverzekering. beetje hinderen doordat ik scheef gesteld rent en rennen mat. Maar- Maar opereert door heel Nederland. Nou ben ik wel heel nieuwsgierig wat er nou zo dadelijk gebeurt. Maar ja, als we dan Marcus hier jongen hebben en we hebben Nanes jongen. Ja. En dan moet Elias, die moet er dus geen opboksen Ja, blijkbaar. ja. Ze komen weer terug. En ja, dan is natuurlijk de vraag, wat doet zo'n jury mij dit soort bewegingen en deze manier van voorbrengen? Dat is toch gewoon oors. Ja. Het is zuiver alternatief. Daarom. Daarom ben ik wel heel nieuwsgierig wat er die nou ik. In die groep mij keurt wordt, ja, Ja. of nee. Ik zag hier 6 komen, dat betekent dus dat het er net is. Ja, schön. Hier Ja, heeft dan hem. komt er al Hij aan. komt uit. Ja, hij komt uit de orenhoeken. En sluit op dit moment achterom. Ja. Ik werd de eerste weer mooi, maar dit week werd een prachtige Ja, een rubriek. toprubriek. Ja, werkelijk weer. Met name de eerste twee die ernaast opstelt staan zullen. Dat is wel heel nieuwsgierig. Ik heb er 2 voor mezelf deeld zetten. Ik weet net wat dood in het heeft. Naan en Marcus, denk Ja, ik. Hè? ja. Ja. Die het hem geweldig zien lieten. En ik moet eerlijk zeggen, het is wel prachtig om te zien hoe het Elias hier ik staan. En ik had de laatste hier eigenlijk nooit zien dat iemand die een hinder wat zo geweldig goed in de dressuur weer, dat we dat hier even te zien kregen. Oh, dat net- is wel apart om dat eens een keer te aanschouwen. Dat ben je heel imponerend. Daar ben je het helemaal over eens.